Hey, daar ben ik weer, Tom van Gamersnet.nl. En jawel, we zijn weer terug met een nieuwe Wat Is. En in dit geval is het Wat Is Gunner. Of spreek je het uit als Gunner? Ik weet het niet, ik heb het alleen maar in tekst zien staan. Anyway, Gunner, wat is het? Nou, zo kort door de bocht als het maar kan, is Gunner een indie-platformer. En dat is een indie-platformer met roguelike elementen, zoals ze dat zelf zo mooi zeggen. En roguelike betekent dat het een lesje neemt van de klassieke game Rogue. En die was permadeath. En permadeath betekent natuurlijk als je sterft in het spel, begin je helemaal van voor af aan. Nou, daar heb je het. Gunner heeft dat dus ook. Het is een indie-platformer die ergens een beetje te vergelijken is met The Binding of Isaac of games als Super Meat Boy. En dat wil dus eigenlijk zeggen enorm pittig en je gaat honderden keren sterven en dat is dan ook juist de charme ervan. Dat je telkens sterft en telkens weer opnieuw moet beginnen, zorgt dat je er hard in wordt. En dat je het moeilijk gaat krijgen, maar het een soort van fijn hebt, terwijl je door de moeilijke periodes heen probeert te slaan. Het ligt een beetje lastig, maar het komt erop neer dat Gunner een specifiek dingetje in je los weet te maken, wat games als The Binding of Isaac en Super Meat Boy natuurlijk ook doen. Omdat het zo pittig is, is het een soort van verslavend om er steeds beter in te worden, ook al ga je keer op keer op je bek. En dan vraag je natuurlijk af hoe je dan op je bek gaat. Welke setting is dat? Nou, dat ligt wat lastig, want Gunner is niet heel duidelijk in waar je nu precies bent en wie je precies bent en wat je nou precies doet. Je zit gewoon eigenlijk in een donker hol. Er zijn een aantal vormpjes. Jij bent een vormpje, je bent een soort blob zonder kop die ik met twee K's heet. En doordat jij andere koppen op je lichaam kan zetten en andere wapens en pick-ups kan pakken, leer je jezelf een soort van combat vechtstijl aan. En daarmee ga je steeds dieper in dit donkere helhol zonder enige uitleg over wat het nou precies is. In die zin is Gunner ook wel echt een goede roguelike, omdat er gewoon ontzettend weinig uitleg is en het heel erg veel aankomt op ga het zelf maar leren. Ga het zelf maar proberen door trial en error toe te passen. En trial en error betekent natuurlijk in dit geval honderden keren doodgaan en het opnieuw proberen. Maar dan sneller of gevaarlijker of juist voorzichtiger. Het ligt er maar net aan wat voor speelstijl jij jezelf aan wil wenden. Er is wel één ding wat Gunner een beetje op je pusht en dat is dat je lijpe combo's gaat maken. Je zult namelijk hier zien dat je een soort van runestones, een soort van runes kunt verzamelen. En als je die genoeg hebt, dan mag je eigenlijk één keer de dood ontsnappen. Dus als je doodgaat, moet je een x aantal runes hebben. En heb je die, dan mag je opnieuw beginnen met je leven weer terug. Maar ja, natuurlijk wel weer minder van die runes, zodat je het niet nog een aantal keer kan flikken. Maar goed, die runes die komen dus voornamelijk voort als jij lijpe combo's gaat maken. Als jij verschillende kills en enemy deaths aan elkaar weet te rijgen, dan krijg jij een soort van combometer en die gaat oplopen en opdreunen en het wordt steeds lastiger om die te behouden. Maar daarin word je wel heel erg gepusht van ga verder, probeer het. Je merkt het ook aan de muziek, een soort van synthesizer beats die steeds opzwepender en steeds heviger in je oren gaan dreunen. En die pompen je vol met een soort van adrenaline, zo van ja, nu ga door, maak meer combo's, maak meer kills. En enerzijds ga je daar dan gevaarlijker van spelen, wat natuurlijk, ja, dat kan je dood worden. Maar anderzijds is het wel echt super relaxed als je zo'n aantal van die combo's aan elkaar rijgt en je schiet honderden van die rode vormpjes kapot, de runes vliegen in het rond en je zoeft door alle levels heen. Dat is een fantastisch gevoel, al is het wel levensgevaarlijk en kun je zo je ronde echt in een aantal seconden gewoon compleet eindigen. Terwijl je keer op keer door Gunner heen knalt met steeds grotere combo's, ontdek je ook steeds meer van de geheimen die in de wereld zitten. Er zijn secret areas waar je naartoe kan, er zijn een heleboel verschillende pick-ups om te unlocken. En ja, sommige van die pick-ups die komen ook weer terug. Aan het begin van de game, als je doodgaat, dan mag je naar Death toe en dan kun je daar een beetje alle items, alle hoofden, alle wapens, alle pick-ups kun je daar even, zeg maar, testen. En dan heb je zoiets van, oké, ik pak dit, ik combineer het met dat en ik duik weer die game in. Maar daarin zit natuurlijk een klein beetje de variatie van het geheel. Want ja, die combo's aan elkaar rijgen met x aantal vijanden, dat na een tijdje gaat dat gewoon vervelen. En daarom zijn er 4 overworlds met genoeg secrets om te ontdekken, zodat je een beetje kunt experimenteren met verschillende stijlen, verschillende wapens en natuurlijk steeds dieper probeert te gaan en jezelf steeds beter aanpast op alle situaties. En ergens ligt daar ook weer meteen een beetje de valkuil van Gunner. Want ondanks het feit dat het ontzettend verslavend kan zijn, echt als Binding of Isaac level verslavend,
is het wel af en toe dat het een beetje veel in herhaling treedt. Het kan ook aan mij liggen omdat ik te vaak met dezelfde wapens en items experimenteerde. Maar na een tijdje heb je het wel een beetje gezien. Er zijn maar een handvol hoofden, er zijn maar een handvol wapens, er zijn maar een handvol pick-ups. En dat maakt het wel dat er genoeg variatie is als je er maar mee experimenteert. Maar als een aantal dingen je al niet liggen, zul je gewoon zien dat je telkens dezelfde run maakt met misschien twee verschillende wapens en twee verschillende hoofden. Dat kan deels ook aan mij liggen. Voor hetzelfde geld is Gonner echt helemaal je jam met alle wapens, alle pick-ups. Maar voor mij was dat toch een beetje het enige kanttekeningetje eraan. Het feit dat er gewoon net iets te weinig variatie in zit. Het concept staat en je kunt je er honderden doden in vermaken, zullen we maar zeggen. Maar af en toe heb je toch wel zoiets van, oké, maar nu ben ik al wel echt een uur lang hetzelfde aan het doen. Maar ondanks dat de game heel veel in herhaling treedt, wil ik Gonner wel echt gewoon een dikke props geven voor hoe de game overkomt. Ik zei het al, die slepende synthesizer beats, die best wel trippy, minimalistische graphics en de artstyle die het heeft. Dit is wel echt een uniek kunstig projectje. Niet gek ook dat de game dan van een Zweeds kunstenaar komt die onder de naam Ditto gaat. Ik weet het, het klinkt als de Pokémon, maar goed, hij heeft nu ook zijn eigen bedrijfje en het heet Art in Heart. Dat is de ontwikkelaar. Het wordt uitgegeven onder Raw Fury Games, die sowieso al wat meer van dit soort spacey indie spelletjes hebben. Maar Gonner is wel een geval apart in mijn ogen. Die beats, dat slepende, verslavende gevoel van keer op keer sterven. In de review beschreef ik het ook al als een soort van slechte trip op LSD, maar dan lekker? Ik weet dat het raar klinkt, maar Gonner is vooral voor de mensen die ja toch Binding of Isaac en Super Meat Boy heel interessant vonden. Dit is wel echt je jam voor damn moeilijke gameplay. Maar daarin wel ook weer zo lekker als het wel lukt. Fun fact is ook wel dat Gonner steeds toegankelijker is. Want niet alleen verscheen de game eind vorig jaar op PC, op Steam, GOG, Humble, nog een aantal andere verkoopplatformen. Maar het is ook verschenen op Android als onderdeel van het Nvidia Shield programma. Wij hebben die laatst al eentje getest. Ik heb de game ook getest op de Nvidia Shield. Dat zijn de beelden waar je die nu van ziet. Ik vind het een fantastische titel voor zo'n klein apparaat als die. Maar leuk is ook dat de game binnenkort ook op Nintendo Switch zal gaan verschijnen. Ditto heeft bekendgemaakt dat de game aanstaande zomer ook op de Switch verschijnt. En dat is eigenlijk precies ook weer zo'n apparaat, net als de Nvidia Shield, dat ik denk van, oh, dit is er wel ultiem goed voor gemaakt. Het is een klein spel, het draait ontiegelijk makkelijk, maar het is wel ontzettend verslavend om gewoon even kort een kwartiertje tussendoor te spelen. Als je geluk hebt, dan duurt je run daadwerkelijk ook een kwartier. Maar in de meeste gevallen betekent een kwartier spelen in Gonner wel dat je een keer of 20 bent doodgegaan. Maar goed, nogmaals, dat is toch stiekem wel een beetje de charme ervan. Ik weet dat ik het veel zeg, maar ja, weet je, als je dit ziet en je was een liefhebber van die andere roguelike platformers of die indie games die gewoon ontzettend moeilijk zijn en permadeath hebben, ga Gonner een keer uitchecken. De game is ook niet ontiegelijk duur of zo. Gonner is te koop voor een tientje op Steam. €12 als je de soundtrack erbij wil, wat op zich wel een aanrader is, want damn, die synthesizer beats. Maar goed, ook op de Nvidia Shield. Ik heb hem voor €3 opgepakt in de aanbieding en tegen die prijs kun je nauwelijks zeggen dat het een miskoop is, want ik heb er inmiddels al meerdere uren in zitten en ik ben nog niet eens bij die vierde wereld. Dus weet je, replay value zit erin, ook al is het af en toe een beetje herhalend. Anyway, dit was Gonner en wat ik er momenteel van denk. Wil je er meer over weten, check ook vooral de geschreven review die op gamersnet.nl staat. En dan rest mij niks anders je te bedanken voor het kijken naar deze video. Ik hoop dat je het een vermakelijke video vond en dat je iets meer hebt geleerd over Gonner, wat toch wel een hele interessante indie game is in mijn ogen. Anyway, ik was Tom voor gamersnet.nl. Check ons een keer uit, alle andere content. Of kom een keer langs op Twitch. We hebben deze game ook gestreamd. Was superleuk. Anyway, de ballen, tot snel. Ik hoop dat je dag goed is.